Wij gaan weer even terug. En we hebben deze keer een heel bijzonder plakje. Hoe snel die keer. Het is nog even heel rustig, maar het zijn 3 of 4 baans. En dan is hier het plak. En ja, dit is een taartenwinkel. En in de taartenwinkel, gewoon tussen dit alweer, is niet eens een door en er is een bed. Dus we hebben het net geweldig geslipt. Aangezien we lieken een grote dieklijn. Makkelijk het weer wel bijzonder om in de bakkerij te koesten. Woehoe! Het had even zwiek jelle. Maar we zijn eindelijk bij een waterval in Chiang Mai. Mooi ritje, Rink? Nou, heel wat door. En daar gaan we nog in, hè. Oh, ik ben aardig buiten arm. Maar ik ben op boven de waterval. Hier ergens naar beneden. En ook hier. Zo goed is dat. Hihi. Net heel scherp misschien voor hem te zien. Maar toch. We 4 voor 10 of 5 mooi de trein in Bangkok aan. En we zijn nu ongeveer na 12 uur in bus op ons plak. Het is de eerste indruk Rink van Bangkok. Smarig en zwetterig. Het is hier lekker warm. Het is hier nog maas met iets. En we rennen door de Koh San Road en de Rambutri. En we zorgen nog wat, hoe zeg je dat? Nagenietselen van Juste Joen van de mensen die hier een party van hebben. Volgens Rien Groenik trekt er nog iemand zijn kat in. Wij zijn degene die nuchter binnen en de ben wat mensen aan het opbrommen. Voor de rest is hier aardig dingen. En elke joen is party. En dat zal Rientje jonger een was zijn. Zin in? Ja. Ik denk net dat je met goed zou gaan, maar zullen ze even hoe vol dit bus zit. Dus eerste uitje in Bangkok. We zullen maar de boot naar Chinatown. Mooi oer het wetter. Dit is het bootje, wij mogen beginnen. Die zit al knap vol. Oei. Was er weer nou bij? ท่าเรียนผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป Daar gaat hij weer. Hoor het wetter. Dit vind ik nog heel leuk, want ik ben gek op jackfruit. En Sas, wat het er dus uitsnijdt in die. Weer bij Chinatown. Er zijn 100.000 winkeltjes. En wat vinden we in Chinatown? Ik krijg een AliExpress. Dus dit is leer en dan heeft alles in het leer. De hierbannenwinkel en dan heeft echt 100.000 hierbannen. En ze giet alles keer 1000. 1000 slippers, 1000 petten. Zo ongeveer. We zijn op het zien, de verdieping van een gebouw. Om echt een scenic view te zien. Wat is het van? Skitterend. Alle keer helpt zich precies. Slapper nu. Ja, was. En een tempel. Een tempel en heel soort hege gebouwen. Heel soort. Op zich ik nog wel mooi zicht. Toch? Deze beste man probeert er enige orde in de chaos te krijgen. De bus in Nederland. En Rien, wie doet het? Heel hard.
We scheuren door Bangkok. En busje mooi nog houten vlieren. Gang is alles, het gaat net erover. Piepen de remmen. Paats. Het waren hier gas. We waren midden net dicht, maar we scheuren. We is naar de Klong Toei Pier. Naar het park komen we dit zien. Echt, het water is helemaal zwart. Die pijltjes zijn zwart en het is goor. Hier zaken huizen. Wat een ramp. We zijn ondertussen compleet verdwaald. En hoe is die smeuring? Wel een hele waar. We zijn ergens helemaal in de ghetto. En ja, zo ziet dat er dus uit. Er komen heel veel daklozen in. En dat komt omdat we dus eerst nog iets verkeerd stuurd binnen. Want we moeten naar de Klongtong Pier. Maar het is de Klongtong Ferry Pier. En dus we zijn helemaal op de verkeerde plek gegaan. Maar ja, dan zien we dit wel. Het weer een hele zware bevalling. Het is ondertussen een half of zo. Ik ben er vanmorgen 8 uur vertrokken. En we staan eindelijk bij de goede pier. We hebben een ticket gekocht, je moet niet weten wat voor ticket. Dit is het ticket. Er zit 2 personen op, zijn telefoonnummer en een datum of zo. Het is gewoon een foto van een gebruikt afjouwerke. Daar betalen we 80 baht voor. Maar we kennen in ieder geval aanstaan. Mooi een boot, een longtailboot, naar de andere kant. Ja, we hebben ons eerste wildvoen. Hihi, dit is best een grote. Daar gaat hij. Poging 2 om een rinkje in de natuur in de jungle fietsen te zien. Ja, er gaat een stroomkabeltje langs voor de logisch. Nachts zal het heel donker wezen. We hebben ondertussen ik nog een groot skillpad, jongen. Nu wachten we nog op een krokodil of een slang. Of iets oors. Wel heerlijk. En dit dus midden in Bangkok. Bang Krachau of zo heet het. Heerlijk. Nou is het chaos van de morgen. En het heeft dus trein heel het 4 uur gekost om hier te komen. Maar het is wel lekker. Lekker ongerept. Dan gaan we heen. We gaan rugs. Hoppakee. Via Baasdiek.